De liefde voor klassieke auto's stond afgelopen weekend centraal tijdens de 25e editie van Venray Oldtimer City. Een zilveren jubileum met een gouden randje, vond ook voorzitter Mark Ars van de jubilerende stichting. Nou, fantastisch. Enorm veel mensen die vandaag aanwezig waren. Heel veel mooie auto's, heel veel publiek, leuke attracties. Een fantastische dag. Na een week met tropische temperatuur kreeg de organisatie zondag een jubileumgeschenk van de weergoden. We hadden het geluk dat vandaag minder warm was. Wat heel prettig is voor de bezoekers en van de antieke auto's, want die houden ook niet zoveel van warmte. En ik denk dat dat voor ons positief is geweest, dat we extra veel mensen hebben binnengehaald. Er zijn inderdaad mensen geweest die vanmorgen om 8:30 uit het raam hebben gekeken. Ik denk van het regent, mijn lieftallige oldtimer blijft binnen. Die zijn helaas niet gekomen, maar goed, de echte diehards, de liefhebbers, die zijn er wel. Dus daar zijn we heel trots op. De pleinen in Venray waren een dag lang het domein van honderden klassieke auto's. Nadat de nieuwe dekensmeed de klassiekers had gezegend, gingen de auto's van veelal Britse, Duitse, Italiaanse en Amerikaanse makelij op weg voor een toerrit van 50 of 80 kilometer door de regio. Bij terugkomst was het aan een deskundige jury de moeilijke taak om de beste auto van het concours te kiezen. Ja, dat is natuurlijk heel erg lastig. Op de eerste plaats kan een auto die misschien in guldens economische waarde of in economische waarde wat minder waard is, maar een heel speciaal object voor de eigenaar zijn. Maar er zijn natuurlijk ook verschrikkelijke mooie auto's, oude auto's die fantastisch zijn gerestaureerd, dat er ontzettend mooi uitziet, maar die ook een hele hoge waarde vertegenwoordigen. Alleen het is natuurlijk altijd verschrikkelijk moeilijk om iemand een prijs te vergunnen, want eigenlijk iedereen die hier komt, en zeker vandaag met dat hele speciale weer waar we niet van op aan kunnen, die laten eigenlijk dikwijls de auto liever op stalling staan als ze hierin komen. Dus met ontzettend veel respect voor alle mensen die hier vandaag speciaal voor ons, maar zeker ook voor alle mensen hier in het centrum van Venray aanwezig zijn. Geweldig! Jurylid Henk Kuipers is de man van de details. Ja, dat is meer mijn ding. Ik kijk voornamelijk, omdat ik zelf ook restaurateur ben, naar de details. Dat vind ik heel erg belangrijk, dat de kleuren kloppen, dat de bout en moeren goed zijn, of alles goed gespoten is. Gewoon de totale afwerking vind ik heel erg belangrijk. En dat de mensen dat ook zelf gedaan hebben. Een klassieker restaureren kost enorm veel tijd en geld. En ook heel veel liefde. En geld. Ja. Ja, maar ik denk dat de liefde het belangrijkste is. Het allerbelangrijkste. Wat mij betreft al heel zeker. Ik doe dit ook al jaren en ik doe het altijd met heel veel plezier. Rond de klok van 4 uur werd het verdikt uitgesproken en in Vauxhall uit 1946 uitgeroepen tot mooiste klassieker. De mooiste Britse auto, jaarlijks toegekend door bestuurslid Henk Achten, was een Riley. Achten, man van het eerste uur, genoot zondag met volle teugen. Extra genieten, inderdaad. Ik geniet gewoon van, ja. Dat had ik nooit verwacht in die 25 jaar dat er nooit zoveel deelnemers zouden zijn. Ja, ik ben heel gelukkig en tevreden, ja. Dat moesten we verstaan, und uit het hier nog gezorgd. Bij mijn naam, mag ik jou, blies om niks te maken. Bij mijn naam, de kleurte moest jou, dat moesten we verstaan, und uit het hier nog gezorgd. Bij mijn naam, mag ik jou.